Het gaat verder als gewoon werk. Ja, ik vind het ook een stukje vrijheid. Als wij maar de hinders naar buiten gaan, of we gaan een keer maar de hinders naar het bos of naar het strand, voel ik me heel vrij. Werk ontspannen, van relaxed, van we hebben een heel leuk, gezellig team. Wij gewoon met z'n allen heel veel lol in beleven. En ja, we hebben fijne hinders om mee te werken. Dus dat houdt je enthousiast. Nou, ik ben Annemarie Fokkema en wij zijn bij Stal Okkema in Britswerd. Ik werk hier sinds 8 jaar en ik doe eigenlijk alle voorkomende werkzaamheden, zowel de hinders rieden als trainen, de hinders verzwaringen, de boksen onderhouden, mjuksie. Eigenlijk alle voorkomende werkzaamheden komen hier aan bod. Dat heb ik net van huis uit meegekregen. Vroeger als lietsband zei ik altijd al dat ik maar hinders ging werken. En mijn ouders verklaren me daarbij van gek, want die zeiden dat rest nooit. En na mijn VMBO heb ik toch ervoor gekozen om in een hindsterhouderijopleiding te doen en nu sta ik hier. Geniet dus nou ik alle dagen van je werk? Ja, ik geniet elke dag van mijn werk. Het is niet altijd makkelijk, maar ik krijg zoveel waarom van de hinders. Dus ja, dat is gewoon genieten. Is het het werkje? Het is zeker heel het werk in. Dat wist net van 8 tot 4 staan dat elke dag aan het werk. Het is gewoon hoofdzaak dat de hinders hun aandacht krijgen. En ja, dan ben je net altijd standaard voor hoe het ligt. Dit werken je net was zonder passie? Dit werk je net was zonder passie en zonder liefde van hinders. Nee, absoluut niet. Dus dan wist ik echt wel hindergek wat dat ook is. Ja, ik ben zeker hindergek, ja. Hoe is deze tijd van die je gewoon was voor je en hoe is die nou? Want dit is een nieuwe tijd. Nou, gewoon was is die voor ons natuurlijk smoordrok. Dan ben je druk bezig met de voorbereiding van de hingstekeuring. Vaak doen wij maar aan de Frisian Proms, dat zijn de shows. Ja, dan hebben we het gewoon druk. De s'nachts na de hingstekeuring hebben we hier dan vaak op een dag. Ja, dus dan moet gewoon alles pikspan voor elkaar geweest. De hinders moeten er goed voor staan. Alles met netjes, alles met goed. Dus dat zijn altijd 2 hele hectische weken. En ja, van nu hebben we natuurlijk wel wat voorbereidingen. Maar ja, het is oors als oors. Dus wij kunnen hier ook gewoon normaal werken eigenlijk. En dus best ook ontvloggen? Ja, wij zijn sinds een paar weken maar de hele stal ontvlaggen rekken. Zodat wij, ondanks de coronaperiode, nog wel de meeste zien kunnen litten van wat wij doen. En maar wat voor hinders dat wij op stal hebben staan. Ja, zodat mensen me toch nog een beetje enthousiast kunnen maken over wat wij al uitvinden hier. Nou, welkom bij een nieuwe vlog van Stal Okkema. Normaal ben wij druk in de voorbereidingen van de hingstekeuring. Zoals je zeggen hebben we nu alle hinders op stal staan. We rennen even een rondje erheen. Nou, dit wordt helemaal niks. Hey! Er is iemand iets in die door zit. Ram, die zit echt door. Dan mag die ik weer net het bot binnen aan de hinders, of wel? Nee, en dit is een echte handelstal, dus alle hinders ben je van de verkeer. Daarom stel ik me er zelf op in dat ik me net te vol hecht aan hinder. Ik juist wel zo vol mogelijk leefde en aandacht, maar je weet dat ze op een duur weer fit gaan, dus ja, dan ben je daarop ingesteld. Is dat ik wel eens lastig? De meeste teams hebben net heel veel moeite mee, maar Scoflien is er wel in de voetgang, weet ik wel heel veel moeite. Maar hier heb ik vorig jaar op de Frisian Proms ik de shows maar rieden en ik heb de Frisian strandrit maar rieden. Dus ja, daar ging wel even een traantje om voor dat die fit ging. Maar veel valt het aan de dag.
hoe lang kan ik dit werk doen? Nou, als je een beetje fit en zoenblowen, dan denk ik wel dat je dit heel schoon doen kan en maaien. Ja, het zal op de deur misschien wel wat minder soepeltjes gaan, maar ja, ik denk als dit ook gewoon tot die pensioen doen is, dan die dat het ik nog steeds maaien plezier. Dus ik denk dat dat gewoon mogelijk en haalbaar is.